Ja, honderden miljoenen mensen gaan deze week een nieuwe game kopen of hun bestaande games updaten. In totaal gaat er 200 miljard euro om in de gamingindustrie in 2021. En om je een beetje een beeld te geven, dat is meer dan de film- en muziekindustrie gecombineerd. Daar moeten we het over hebben, want wat moet onze mediawereld daar eigenlijk mee, die gamingindustrie? Wat is de toekomst van de e-sportsmarkt in Nederland en welke nieuwe mediavormen gaan we zien? Welkom bij deze talkshow tijdens de Dutch Media Week. We gaan het hebben over e-sports en media. Mijn naam is Marcel Bamberg en vanuit Beeld en Geluid live zit ik hier met vier knappe koppen met wie ik een uur lang ga praten of drie kwartier lang ga praten over media en e-sports. Over de vraag hoe ziet e-sports die sector er nu eigenlijk uit wereldwijd, maar vooral in Nederland. Waarom is dat relevant voor onze mediasector? Wat voor nieuwe soorten media gaan we zien? Komt er nieuw mediagedrag? Is er nu nieuw mediagedrag? Wat zit er allemaal nog aan te komen in de toekomst? En wat moeten wij daar als mediawereld mee? Nou, dat is een hele hoop om te gaan bespreken. Bij mij aan tafel zitten Matthijs Vink, co-founder en CCO van H20 eSports en van Go Gaming. Marcella de Bie, livestreamer en automotive content creator. Peter Strikwerda, coördinator eSports bij MBO College Hilversum. En Miranda Huibers, CEO de Smash Universe en partner Dutch eSports. Zeg ik dat allemaal goed zo? Heb ik iets vergeten wat erbij moet? Nee hoor. Het is nogal mondvol voor jullie allemaal. Ik wil eigenlijk, voordat ik vertel wie ik ben, want dat moet ik ook nog zeggen, jullie vragen. Wat is jullie favoriete programma op radio of tv over gaming? Mag ik bij jou beginnen, Marcella? Even nadenken. Ja, nee, ja. Op radio of tv? Of alle media. Is ook een antwoord. Ja. Matthijs. Er is weinig op radio en tv. Dat is ook denk ik een van de redenen waarom we hier zitten om het daarover te hebben. Maar ik vond het erg mooi wat Videoland heeft gedaan met de Next E-Talent. Om een format vanuit de tv-wereld te kopiëren naar een e-sports en gaming-wereld. Ik vraag aan jou, hoeveel mensen die zitten te kijken kennen dit? Dat is een goede vraag. Het was wel Videoland, dus als je Videoland hebt, kan je er tegenaan gelopen zijn. Maar, ja, en het is een beetje geladen ook bij RTL. Umberto aan tafel, Ruud Willet is daar geweest. Het zorgt er wel voor dat het wat meer mainstream is gaan worden. Dus ik denk dat er wel wat mensen van gehoord hebben. Maar of ze het gekeken hebben, dat is de vraag. Oké. Okay. Peter Miranda, jullie hebben best wel lang mogen nadenken vergeleken met Matthijs. Peter, favoriete programma? Ik mag wel genieten van de simracers met Formule 1. Waarin ze laten zien hoe de rondjes gereden worden. Of voorbeelden van de circuits. Waarbij Robert Doornbos of een andere Formule 1 of een coureur het circuit rondgaat. Ja, Miranda? Ja, ik heb ook lang nagedacht, maar toch voor tv en radio weet ik het niet. Dat is eigenlijk meer... Ik luister weinig radio, ik kijk geen tv. Als ik kijk naar online, dan vind ik de formats zoals een Legends of Gaming vind ik echt heel erg tof uitgedacht. Hele vette content, goed opgenomen, professioneel. Ja, dat vind ik heel mooi om te zien. Ja, productiewijs echt wel heel hoog. Ja, productielevel. Gaming, wat we natuurlijk allemaal nu een beetje omhoog komt. Ja, ja, heel goed. Ja, ja, vind ik echt een voorbeeld. Vind ik echt een voorbeeld qua content productie. Vind ik dat echt een voorbeeld. Ja. Ik wilde hem er even bij jullie ingooien, omdat ik benieuwd ben of er wel genoeg wordt uitgezonden op radio en televisie en andere media als het gaat om gaming. Een beetje aan jullie antwoorden proefde ik wel nee. Maar daar gaan we het zo over hebben. Ja. Ik ben dus Marcel en je kunt me bijvoorbeeld kennen van het volgende filmpje. Ja, ik heb jullie werk nagekeken en ik ben heel teleurgesteld. De woningmarkt, 3,5. Wat je, dat is exclusief wat je nu ziet, want dit is hoe het er echt uitziet. Ik zit met zo'n groen scherm in mijn kamer. En daar plak ik dan het een en ander in. En dit is hoe de meeste mensen hem hebben gezien. Ik heb jullie werk nagekeken en ik ben heel teleurgesteld. De woningmarkt, 3,5. Coronabeleid, 3,7. Afghanistan, cultuursector, lerarensalarissen. Allemaal onvoldoendes. Maar het ergste is nog,
hoe jullie met elkaar omgaan. Elkaar niet uitnodigen op elkaars feestje. Op de tafels gaan staan als ik er niet bij ben. Echt waar, Sigrid? Ja, daar word ik heel verdrietig van. En dan moet je niet gaan zitten janken. Maar goed, Ajax heeft gewonnen. Dus roep maar 3 keer hoera of zo. Hoera! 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 Mark, Hugo, jullie hebben deze week Corfee. Dwel staat in de hoek. Ja, wat sinds de opnames van dit filmpje is veranderd, is dat Ajax niet heeft gewonnen afgelopen weekend. En dat ik naar de kapper ben gegaan. Maar dit is wat ik onder andere doe en ik presenteer. Dus ik maak dit soort filmpjes ook. Ze hebben ook nooit geprobeerd. Nee, druk. Oh, druk wel, ja. Drugs. Corona, natuurlijk alle evenementen werden afgeschaald. Dus ik heb heel veel thuis gezeten. Ik heb een greenscreen gekocht, ben dat maar gaan doen. En vandaag heb ik het leuke om met jullie hier aan tafel te mogen zitten om te gaan praten over e-sports. Ja, de vraag, zijn er eigenlijk wel televisieprogramma's? Daar moeten we het zomaar eens over hebben. Maar Matthijs, je bent co-founder, CCO H20 e-sports. Zeg je H20 of H20? Wij profileren ons ook internationaal, dus wij gaan voor H20. Mede omdat je op z'n Engels ook age als leeftijd kan zien. En daar focussen wij ons op. Oké. En van Go Gaming, daar hebben we het zo over. Je bent met een heel groot project bezig op dit moment. Kun je daar iets meer over vertellen? We gaan daar ook zo naar kijken. Ja, zeker kan er meer over vertellen. Ja, wij hebben denk ik jaren geleden, 5 jaar geleden bedacht dat er een platform moest komen voor jong talent, de nieuwe generatie zoals wij dat noemen, die ja, als centrale drijver dus e-sports en gaming heeft, omdat wij zagen dat de jeugd heel gepassioneerd is voor die branche en dat er eigenlijk nog niks was in Nederland of zelfs Europa. En ja, vanuit onze achtergrond in de sport, waar mijn compagnon en ik vandaan komen, zagen we dat er heel veel overlap was met e-sports en gaming, maar eigenlijk geen traject ernaartoe om mensen op te leiden tot prof. En ja, daar is H20 uit ontstaan. Jij denkt, er is niet zoveel, ik ga gelijk het grootste en enige in heel Europa starten? Ja, het lastige bij ons twee is, Dirk en ik, is dat wij beide topsporters zijn geweest en het hoogste ambiëren. En, handbal, hè? Handbal, ja. Waar Dirk in Nederland in de top heeft gespeeld. Helaas geblesseerd is geraakt, waardoor hij nooit prof kon worden. En ik mocht op mijn 19e een profcarrière beginnen in Spanje, bij Barcelona. Dus ik heb daar een mooie tijd gehad. Maar ja, dat betekent dus als wij samen projecten bedenken, dat we ook ja, oneindige ambitie hebben. En ja, wij zeggen altijd, het is iets groter uitgevallen als gedacht. Maar ja, dat is wel een beetje hoe het bij ons gaat. En het wordt alleen maar meer en groter, maar laten we even kijken naar hoe dat er nu uitziet. Welcome to our world. Here, you determine your growth because we cover your ambitions. We are Europe's biggest esports campus with more than 10,000 square meters to push your limits, to connect, to learn, to meet, and to create. We just do it together with you. Give and take. Perform together. Tech meet people. People meet tech. 1 gigabyte fiberglass connections to reach your ultimate goals. We are here for you and for all new generations and talents because your ambitions are here to make it happen. H20 Esports Campus Amsterdam. Game on. Ja, dat is nogal wat. Als jij gewoon op een verjaardagskringetje komt straks met 10 mensen, hoe leg je uit wat jullie doen? Ja, of laat je dan dit zien? Dan laat ik dit zien, want anders ben ik wel uren erover aan het praten. Dus om het kort en bondig te houden, ja, zeggen wij, wij ontwikkelen het talent dat er is. Hè, dat gaat komen. Dus de jongeren die zich nu in e-sports willen storten als prof, maar ook in de branche, dus om in te werken.
En die daarna de arbeidsmarkt opkomen. Dus wij zijn een platform om jongeren te ontwikkelen. Hey, en daarnaast ben je betrokken bij GoGaming. Dat is een joint venture samen met Pathé. Ja, dat klopt. Dat is eruit ontstaan. Mede dankzij corona, mag ik wel eerlijk zeggen. Pathé was dicht, wij waren dicht. We hebben een grote eventlocatie, zoals je kan zien. Dus helaas vlogen alle events eruit. Net wat jij ook niet kon doen, was bij ons ook het afgelopen jaar. En bij Pathé ook. Zijn we na gaan denken over de strategie van hoe kunnen wij meer jongeren bereiken en hoe kunnen wij ze activeren op locatie. Wij geloven heilig in een fysieke ontmoeting dat zorgt voor om tot grotere hoogte te stijgen. En Pathé vond dat eigenlijk ook. En na 11 maanden onderhandelen, overleggen, veel vergaderingen is het tot een joint venture gekomen. Waarbij wij dus gaming en e-sports in de bioscoop gaan vertonen. Maar ook fysiek dat je daar kan spelen. Ja, dus dan moet ik me voorstellen, ik wil een bepaalde game gaan spelen. Die is nog niet uit, maar er is ook een film aangelinkt. Ik ga naar de Pathé bioscoop waar dat wordt geleverd allemaal. Dat klopt. Ik kan eerst die game spelen en kan daarna met mijn vrienden naar diezelfde film. Ja. Ja, je kan het combineren, maar je kan ook enkel voor gaming gaan. Hè. Maar je kan ook enkel naar de film gaan, waarvan wij dan de rechten hebben. Ja. Ja. Daar hebben we ook beeld van dit alles, toch? Ja, laten we daar even kijken. Ja, ik zou het wel weten. Ik zou daar wel naartoe willen. Marcella, jij werkt al heel lang in de wereld van e-sports. Mm. Je doet een hele hoop. Ik doe heel veel. Ja. Heb je wel eens gegamed in een bioscoop en daarna de film gekeken van dezelfde game? Dan praat ik echt over 2015 of zo. Dan was er een gaming event in een bioscoop gezet. En dan gingen we eerst... dan was het niet zozeer dat we echt iets gingen kijken. Dan gingen we meer de zaal gebruiken om... Ja, weer wat grotere games te laten zien. Ja. Dus maar dat was al wat jaartjes geleden. Ja. Zou je hier nu nog heen gaan of denk je dit is meer voor een jongere doelgroep? Ik zelf misschien niet zo snel, maar ik denk van een jongere doelgroep is daar, die vindt dat geweldig. Okay. Als ik al kijk naar mijn neefje, die is dan 12, 13. Nou, die zou dat echt helemaal te gek vinden. Ja. Ja, dus ik denk de nieuwe groep gamers. Ja, die worden daar gewoon helemaal in opgezogen, dus Ik zei al, je bent livestreamer, je bent automotive content creator. Ja, en presenteer van alles. Best wel een hoop. Ja. Ook van jou op het beeld, dat is van best wel lang geleden, geloof ik. Dat is toch wel een van mijn, ik denk 2016, 2017. Ik denk dat het die is. Moet zonder te kijken. Wat zien we dan? Nou, ik weet niet precies welke, maar ik denk dat het een finale was van... het is in Katowice, in Polen. Ja. Een van de grootste IEM is echt een van de grootste events in de e-sports. En daar presenteerde ik op best wel een groot stage, voor mijn doen, een live wedstrijd. En dat was de finale. Ik denk dat je daarna gaat kijken. We gaan of iets. Thank you so much. Well, I'm here with the winning team. Give it up for Team Dignitas! Too many things. So what are your words? What are your thoughts right now? I mean, sometimes between BlizzCon and Katowice, I thought things weren't going too well, but obviously I had nothing to worry about. Altijd als ik jou zie streamen of dingen zie presenteren, is het bijna altijd in het Engels, hè? Ja, klopt. Ik heb voornamelijk heel veel gedaan in het Engels. Ik begon ook met livestreamen in het Engels 8 jaar geleden. Ja. Ik dacht van ja, weet je, dan kan ik meer mensen bereiken over de wereld. En dat heeft me hele mooie dingen opgeleverd. Zoals heel veel presenteren voor ESL en Blizzard. Ja. Dit was echt, je ziet een kleine deel van de stage, maar het was... echt wel heel groot, want ik voelde me echt een klein poppetje op het grote terrein. En maar het was, ik weet nog wel dat het een heel stressvol weekend was, want echt de productie, alles ging fout. En ik sta als een soort van kip te schreeuwen dat als ik dat terugzie nu, omdat ik natuurlijk vlieguren heb gemaakt, denk ik, oh, wat erg. Maar goed, dit is 5 jaar geleden of zo. Dit is echt al wat jaar geleden, maar ik weet wel hoe kick dat was.
Dat is echt een kick. Ja, ik krijg er weer een goed gevoel van. Wie keken hier naar? Het was live op Twitch te zien, ja. Dus ja, heel veel mensen daar. En het was een live audience, dus je moest wel zeg maar, ook met PCR heel erg bezig houden van je moet de mensen publiek aanspreken, maar ook de mensen online. Ja. Dus ja, ja. Oh. Ja, dit is dus allemaal een tijd terug. Ja, dit was in Engeland voor de Pro Evolution Soccer League World Championship. Ja. Dit was ook in IEM. Ja, die andere was inderdaad met een, ook een finale, maar dan weer van een andere game. Dit is ook nog steeds daar inderdaad in Polen. En je zegt, ik heb een hoop vlieguren gemaakt. Ja, maar dan... Waar liep dat allemaal naartoe? Wat doe je nu allemaal? Waar liep dat naartoe? Uiteindelijk werd ik gevraagd voor een tv-show, een live-show in Engeland, in Londen. Ja? Moest ik dan 2 keer per week heen om de 2 weken. Nou, dat was gewoon heel erg tof natuurlijk. Want in 1 keer vlieg je gewoon naar Londen elke keer om je werk te doen. Ja, ik ging steeds meer presenteren eigenlijk. Dus ik ben vanuit het gamen merkte ik eigenlijk gewoon dat ik presenteren heel erg leuk vond. En dat dat echt was waar ik meer mee wilde doen. Ja, dat is eigenlijk ook echt gebeurd. Dus van eigenlijk het onbekende ben ik in het e-sport gerold. Dat ik echt dacht, wow, dit is echt een hele coole wereld. Ja, en toen in de gaming, meer gaming, auto's, luxury lifestyle. Dus eigenlijk presenteer ik een beetje live events, tv, alles. Als ik me kan presenteren met dingen die ik leuk vind. En het begon allemaal bij e-sports. Daar, ja. Die wereld ken je als geen ander. Ja. Dus dan gaan we je straks ook allemaal op je expertise ondervragen. Ja. Peter, ja. Jij bent dus coördinator e-sports bij MBO College Hilversum. Ja. Dat is een opleiding die nog niet zo heel lang bestaat, begreep ik. Hè? Wij zijn in februari gestart, ja. Met een eerste groep. We hebben 2 jaar vooronderzoek gedaan van wat zou je dan kunnen doen in de e-sports. Ja. We zagen heel veel hbo-instellingen, ook in het buitenland, die allemaal een minor of een deeltraject ontwikkelden. Maar heel dat was kort. Op mbo-niveau niets. Ja. Dus wij hebben het mazzel in Hilversum dat we een hele grote ICT-afdeling hebben met 1000 studenten. We hebben een hele grote media-afdeling die hier in Hilversum heel veel dingen doet met 1000 studenten. En we hebben een sport- en bewegen opleiding. Ja. En we hebben die 3 dingen gecombineerd. En vanuit die 3 verschillende opleidingsteams wordt dus de opleiding e-sports, game en event manager vormgegeven. Ja, sport, media, ICT komt bij elkaar. Ja. En dan krijg je dus de, nou ik zeg de e-sports opleiding, maar zo noem je dat. Dat is de verkorte naam die aangegeven wordt. Maar wij houden het toch ietsje breder, omdat anders te veel de nadruk op het zelfspelen van de e-sports gegeven wordt. Wij vinden dat het breder mag zijn. Ja. En breder zal zijn om er een goed werkgebied van te krijgen. Ja. Nederland is een leisureland, dus een events organiserend land. We zijn dienstenland. En dat merken we dus ook in het werkgebied. Het is niet alleen maar spelen, het is niet alleen maar instructie geven. Het is zorgen dat je een e-sport experience kunt aanbieden. Ja. Dus van een kale ruimte moet je iets aan kunnen bieden. En nou, het is een relatief jonge sector, ja, met heel veel nieuw werk. En volgens mij hoort het er ook wel een beetje bij dat het de hele tijd in beweging is en in ontwikkeling. Dus er komt ook de hele tijd nieuw werk, nieuwe mediavormen. Wij pionieren wat af, ja, om het zo maar eens te zeggen. Dat doen we onder andere met H20, maar e-sport game arena in Alphen geeft daar vorm aan. Ja. We zijn bezig met uitzendmaatschappijen die zich bezighouden met het streamen van de E-Division, om te kijken of zij een deel van broadcasting, videoanalyse, streaming kunnen inbrengen in de opleiding. En zo zijn wij bezig met het telkens weer vernieuwen, zoals wij dat noemen, pionieren, ja, met wat erin zou moeten. Hoeveel studenten zijn er nu aangesloten? We zijn begonnen in februari met 16 studenten. Okay. En in augustus de 2e groep gestart. We werken in een halfjaarcyclus, dus we hebben een start in februari en augustus met 50 studenten. Okay. Dus dat gaat heel snel. We hebben 108 aanmeldingen en we hadden numerus fixus van 50. Omdat we ook nog niet weten waar ze terecht kunnen in Nederland. Ja. We lopen ietsje achter. Als Nederland lopen we. Als Nederland, ja, ten opzichte van de faciliteiten en de organisatievormen zoals die in het buitenland zijn. Ja. Wij hebben nog niet, zoals in Zuid-Korea, op iedere straathoek een grote e-sports
omgeving waar mensen aan de gang kunnen. Nee. En ik schat ook niet in, maar dat weet Matthijs en Kompian ook, dat wij ook niet 20 H20's in Nederland zullen gaan krijgen. Met Go gaming locatie. Maar er zijn kleinere organisaties die zitten ook te springen om mensen die of in de coaching, of in de begeleiding, of wat de reden is waarom Sport en Bewegen erbij betrokken is, juist de fitness, coaching, instructie geven, begeleiding, voeding, gezondheid. Ja. Alles wat daarmee te maken heeft rondom e-sports, om dat te kunnen gaan doen. We hebben van jullie ook beeld meegekregen. Dat is een promo, denk ik. En die promo, is die bedoeld om studenten te werven? Nee, die heb ik voor dit gemaakt, om een klein beetje een beeld te geven wat wij doen. Ja. Maar daar zit niet de beelden in van bijvoorbeeld de fitnesslessen of de sportinstructie of het gamification van e-sports naar een zaal, ja, waarin je een sportevent aanreikt. Dus daarmee proberen wij juist het organiseren van events. Ja, wat moet je doen? Draaiboek, vrijwilligers, materialen, ja, dat soort dingen vorm te geven. Wat zien we wel? Is het echt het gamen zelf? Nee, we zien grotendeel activiteiten rondom de MBO e-sports league die ja, studenten zelf georganiseerd hebben in na een half jaar al. En dat is eerst online geweest met allerlei voorrondes, halffinale. En uiteindelijk hebben we, ondanks de corona, in de beperkte mogelijkheid toch een live finale kunnen organiseren. Maar daar zit van alles in. We vinden ook dat ze uitleg moeten geven aan hun ouders wat ze doen. Ja, dus we hebben een ouderavond waarin zij het event organiseren. Laten we even kijken, want we hebben er beeld van. Ziet er prachtig uit. Tegelijkertijd denk ik dan ook, wat is e-sports precies? Wat valt daar wel onder, wat valt er niet onder? We zijn met een groot aantal organisaties bezig om onder leiding van onder andere NOC, NSF en Kennisinstituut Sport en Bewegen om een brancheorganisatie op te richten. Waarin alle vormen van e-sports aan bod komen. Dus het georganiseerd spelen van e-sport. Het in gamification brengen van verschillende sporten. Ja. Maar ook de digitale vormen van bewegen, sport en bewegen aan bod komen. Fietsen, zeilen. En wat je steeds meer ziet, en waarom wij ook met sport en bewegen daarin zitten, is dat er steeds meer sportbonden bezig zijn hun eigen sport in een digitale vorm aan te bieden. Maar dan kom je dus in clubs en in verenigingen en dan moet je instructie hebben of je moet coaches hebben die het kunnen begeleiden. En dat is dus onderdeel van waarvoor wij het sportinstructie of de sportlessen benutten. En wij zien dat in veel bonden, dus KNVB heeft daar al voorbeelden van. Ik weet dat de Internationale Basketbalbond heeft ook al internationale wedstrijden gebaseerd op NBA, ja, 21K. Olympische Spelen is ook al aan het kijken hoe daar e-sports geïntegreerd kan worden of in welke vorm. Wielrennen is heel groot met Zwift. Met Zwift, ja. Nou, en zo Formule 1. Dan krijg je wel heel snel de vraag, wat valt dan net wel binnen de definitie en wat niet? Want Zwift, nou, dat is de grote discussie. Maar binnen, dat is de zit al een i-kant aan, maar e-sporten echt, waarbij het alleen maar een console is. Alleen maar zo en zo niet. Dat is de kern, hè, van waarom het zo groot is. Wij geloven vanuit de brancheorganisatie, zijn we gevraagd door NOC en NSF om tot een officiële sport te laten worden. Of in ieder geval officieel erkend. Ja.
Daar hebben we afgelopen 6 maanden veel werk in gestoken. Met een aantal vanuit de sector mocht ik onderdeel van zijn. Dus dat was erg mooi vanuit mijn koppeling als oud-sporter. Wat wij belangrijk vonden was dat het niet alleen maar console of PC gaming is, maar ook juist... dat je bewegen kan stimuleren middels gaming. Dus vandaar dat we in de brancheorganisatie gekozen hebben om ook de fysieke gaming... Wat moet ik daar voor me zien dan? Is dat AR, VR, dat soort gaming? Onder andere. Ja. Maar dus ook wielrennen, schermen voor en binnen, maar niet... Okay. Ja, dus het is virtueel roeien, virtueel hardlopen, virtueel fietsen zijn daar allemaal vormen van. Waarin je het bewegen meeneemt met een digitale omgeving. Ja. Ja, en Zwift is daar het vooraanstaande. Formule 1 is daar een vorm van. Dat is alleen niet bewegen. Maar we hebben ook internationale tenniswedstrijden gehad met alle toppers... Ja. Die online tegen elkaar... aan de tennissen waren. Het belangrijkste is eigenlijk dat er een competitievorm aan vast te plakken is... waardoor je kan trainen, kan beter worden en uiteindelijk kan winnen. En in de kern is e-sports dat. Dus de grote games, dat zijn competities waar wereldkampioenen uit ontstaan. En dat is waarom het zo aantrekkelijk is voor veel jongeren... maar ook waarom het zo groot is in eigenlijk alle landen om ons heen... en waar het ook zeker in Nederland gaat groeien. Maar het gaat uiteindelijk om winnen. Okay. Je ziet bijvoorbeeld Team Liquid, die heeft natuurlijk hun headquarter in Utrecht. En ik was daar geweest en ik was echt zwaar onder de indruk. Want je hebt daar, ze kunnen daar slapen, ze hebben voor trainen, daar is een kok aanwezig. Het is echt zoveel meer dan een beetje gamen, wat natuurlijk voor velen nog zoiets is. Maar het is echt gewoon keiharde sport en alleen op een hele andere manier. Dus ze moeten goed eten, ze moeten sporten, want ze moeten gewoon heel erg fit blijven. Want het plaatje dat wij kennen natuurlijk van vroeger want toen ik begon met streamen, dan keken ze me al raar aan. Nerd, dat kreeg je naar je hoofd. Nu is het eigenlijk gewoon, ben je niet cool als je niet gamet, zeg maar. Nou ben je eindelijk cool. Ja, nu ben ik eindelijk cool. Na zoveel jaar ben ik eindelijk cool. Geduurde even. Ja. Oké, we gaan het zo meteen meer hebben over hoe die e-sports-industrie eruit ziet, hoe die markt eruit ziet. Maar ik wil jou ook introduceren, Miranda. Okay. Je bent CEO de Smash Universe en partner van Dutch eSports. Wat betekent dat? Wat doe je? Het zijn eigenlijk twee verschillende dingen. Smash Universe doen we het artist management voor content creators. Dan zit je meer op het vlak van gaming. Ja. Daar... is het entertainment wat we bieden. Dus dat e-sports is echt competitive. Wat jij net aangeeft, dat is om te winnen. Er zijn competities, leagues van. Als je kijkt naar wat we binnen Smash Universe doen... is het echt het maken van content. Als je dan op Call of Duty kijkt, heb je Nick Merckx... die verbonden is aan FaZe als e-sportsorganisatie. En hij is de content creator nu. En je hebt een team die op top level compete in Call of Duty. Smash Universe is echt entertainment. Dan werken we in formats. Dan bedenken we wat tof is om up te loaden naar YouTube... of te livestreamen op Twitch. De meeste creators doen dat zelf. En wij begeleiden en ondersteunen ze er op alle vlakken mee. Dus in partnerships, events, alle creatieve aspecten waar we ook maar ons steentje kunnen bijdragen. En draait het dan ietsje meer om het leven om de wedstrijden heen in plaats van puur het resultaat? Nou, dit heeft niks eigenlijk met wedstrijden te maken. Je moet het zien, stel je voor met Fortnite. Als jij e-sporter in Fortnite bent, is jouw doel nummer 1 worden. En dat kan je doen door de eerste 19 minuten van de game je afzijdig te houden... en het laatste in de cirkel gewoon vol in te gaan en de win te pakken. Op het moment dat onze content creators op Smash Universe een Fortnite-video maken... dan werken ze eerst een format uit en dan gaan ze bedenken... hoe ga ik die video leuk maken dat mijn kijkers er geboeid naar kijken. Dus die gaan niet 19 minuten kijken naar dat iemand ergens in een hoekje staat te wachten... tot ze verder kunnen. Die spanning van de game is anders. Dus ze gaan bedenken van oké, bij iedere kill trek ik een extra kledingstuk aan. Of...
Ja, het kan ook, maar jongens die doen het aan. Dus, en op die manier brengen we een stukje humor in, een stukje entertainment, waardoor we interactie met het publiek hebben die dan ook echt de content leuk vinden om naar te kijken. Dus dat is een hele andere manier van content maken en gaming benaderen versus e-sports. E-sports gaat het om de win, gaat het om top-level of om competities met elkaar gaming toernooien spelen. Ja. En daar is dan meer Dutch E-sports Academy een voorbeeld van, waar we, je noemde net Olympische Spelen, we hebben dit jaar een e-team NL gevormd. Die hebben we laten meespelen in de Into World Open. En uiteindelijk zijn ze tweede geworden op de Olympische Spelen. Nou bestaat er nog geen zilveren medaille, dus die hadden we zelf laten maken. Maar eigenlijk hebben ze in hun categorie, in hun territory, hebben ze zilver gehaald als Nederlands team. En er mochten alleen landenteams aan meedoen, want dat is ook qua Olympische Spelen het format. Dus dat is dan echt weer een heel ander concept. Ja. Dus eigenlijk doe ik twee dingen. Daartussenin staat Team Wall nog. Die worden eigenlijk ook nog bij de titel, maar ik denk die zal ik later even toevoegen. Dat is een contentgroep. Samen met Afrojack, waarin we die Nick dromen. Van der Wal heet, hè? Ja, Nick van der Wal, Team Wall. Ja, ja, klopt. Daar komt hij uit voort. Waarbij we creators, of eigenlijk kids die heel graag een droom willen verwezenlijken om influencer, om creator te worden, een platform bieden. Mijn ervaring en kennis en connecties, zijn platform, zijn naam, om uiteindelijk dat level te gaan halen, dat niveau te bereiken. En dat doen we, dat hebben we nu een jaar, zijn we daar aan het proberen om content creators op die manier te begeleiden. En dat pakken we ook uiteindelijk straks door in e-sports. Dus daar komen eigenlijk twee dingen samen dan weer. Dus jullie doen allemaal vanuit een andere discipline, maar op jullie eigen manier een heleboel om e-sports bekender te maken, om daar meer mensen warm voor te krijgen, om mensen te helpen tot hun volle potentie te komen. Hoe kijken jullie naar de e-sportsmarkt en ook naar hoe onze Nederlandse mediawereld dat oppakt? Hoe staan we ervoor? Ik hoor Peter net zeggen, we lopen 4 jaar achter. Als ik het vergelijk met Duitsland, Finland. Daar zijn al wel wat meer initiatieven gaande, ook al veel verder in organisatorische vorm. Ja. Denemarken heeft overheid heeft een stuk geschreven over de sociale aspecten. De regering, dus vanuit de overheid, is dat al neergelegd. Dan zover zijn wij nog niet. Over de sociale aspecten? Wat van gaming, hè? Ja. Dus verslaving, pesten online en dat soort zaken. En hoe daarmee om te gaan. Ik zie in Engeland al een volledige e-sports federatie al ontstaan. Noord-Amerika heeft al op bijna alle high schools zijn daar e-sport competities gaande. Ja. Ja, als ik dat dus projecteer op Nederland, dan hebben we nog wel wat te doen. Ja, en ik merk dat je heel erg die infrastructuur pakt dan. En dat... Maar ook de erkenning van e-sports als een sport. Ja. Ja, en ook in media, hè. Als je kijkt, er bestaat heel veel, maar het is niet zichtbaar. Er bestaan heel veel Discord, er bestaan heel veel competities, er wordt onwijs veel gedaan. Alleen het brede publiek bereikt het niet. Nee. Als jij aan ons de vraag inderdaad stelt van oké, wat qua gaming heb je op tv of op radio, wat is je favoriet uitzending of programma? Ik hoor drie programma's die je aan de gemiddelde Nederlander zou moeten uitleggen wat dat inhoudt. Ja. Wat nou, ik denk als je met een Rocket League team bijvoorbeeld op de Olympische Spelen uiteindelijk een zilveren medaille haalt, dat echt wel content is wat mensen zal gaan boeien. En wat je denk ik ook als media moet gaan dragen. Maar daarin is gaming nog te veel onbelicht. En want jij noemt net sporters die dat dus op de Olympische Spelen zouden kunnen gaan doen als e-sporter. Parijs komt te vroeg, denk ik. Nee, want de Intel World Open was al met Tokio. Alleen het is niet fysiek geweest, alleen maar online. Dus daar hebben ze al. Maar gaan we dit dan net zoals NPO 1 uitzendt dat... Dat is de vraag of Nederland dat gaat doen. Ik denk dat we daar naartoe moeten groeien. Als het een sport wordt, dan gaat dat gewoon gebeuren. Want ze zenden alles uit op de Olympische Spelen. Ja. Dus ze willen in Parijs een officiële sport. Zeker in 2028, LA. Want daar de bakermatten, ik kan niet zeggen voor de
Azië, maar Amerika is gewoon een groot land. En daar gaat e-sport sowieso een groot onderdeel van de Olympische Spelen. En sowieso daar met creators is daar alles allemaal veel groter en eigenlijk heel erg volwassen. Wat je hier veel de jongeren ziet. In Amerika keek ik vroeger al naar YouTube mensen. En nu zijn ze 30 richting 40. En nog steeds is het hot. En hier is het gewoon echt wel een bepaalde doelgroep. Alleen ik denk als we dat nu helemaal erin gieten, dan ga je die jonge doelgroep, die wordt ook ouder. Ja. Dus dan is het voor hun normaal. Maar als jij wel eens aan mensen laat zien, zoals IIM of zelfs World, volgens mij toen in Rotterdam in Ahoy. Dat was zo indrukwekkend. En dat je echt mensen zei van wow, maar dit is echt wel next level. Maar jij weet dat als geen ander. Jij presenteert veel. En als het gaat over gaming, ja, dan heeft dat voor mijn gevoel, speelt zich dat met name af buiten de reguliere mediawereld. Radio, televisie, geschreven pers. Ja, maar zoals werd ook al gezegd, het is zoals in andere landen wel. Ik bedoel, ik heb een e-sportprogramma gepresenteerd op tv in Engeland. Hij werd overal uitgezonden, allerlei verschillende landen. Maar dat deden zij wel en wij niet. En dan ging het gewoon over wat is er nu gaande, welke wedstrijden zijn er geweest. We gaan een recap doen. Er werd eigenlijk een beetje van alles gepakt. Ja. Dus het is niet, het wordt wel gedaan, hè? Dus de tenniswedstrijden die in de coronatijd gespeeld werden, ja, werden wel uitgezonden. Dart, als je het als sport wil benoemen. Zeker wel een sport hoor. Maar. Ja, ja, goed, als schaken een sport is, dan is dart ook een sport. Ja, dus, die, ja, goed. Zo kunnen we nog door. Ja, ja. Discussie. Oké, ik snap Maar dat wordt dus aan besteed. Het worden dus virtuele wedstrijden digitaal worden uitgezonden. Ja. Dus en er is wel degelijk vorm. Ziggo heeft 2 jaar terug nog Formule 1 battles gehouden. Ja. Nou, wat ik wel merk, en dat is meer vanuit onze eigen ervaringen met wat wij hebben opgezet. Inderdaad groots en eigenlijk niet Nederland of Europees waardig. Hè. Dit zie je vooral in Amerika en Azië, die stadions. Die grote. Ja, en wij hebben daar wel die stap durven nemen. Ondernemers zijn we natuurlijk. En ik merk wel dat nu ook met Go Gaming, dat er heel veel merken echt groot in willen stappen. Omdat het meer mainstream aan het worden is, want wij kunnen het uitzenden. En ja, ik praat nu over ons omdat wij het hebben opgezet, maar het gaat er meer om dat we ook de tijd is daar. Hè. Soms vallen dingen samen. Zijn er een paar pioniers inderdaad nodig vanuit opleidingsland? Want er was er altijd al heel veel. Alleen vanuit de e-sports sector, hoe wij dat gezien hebben, waren heel veel mensen met heel veel passie, maar eigenlijk te veel passie. Eigenlijk hebben we allemaal mensen om ons heen verzameld die alles weten van e-sport, want wij komen daar niet uit, ik kom uit de fysieke sport. Mm-hmm. Hebben wij gemerkt dat er zoveel passie zat en ook een soort van weerstand naar de media, omdat die altijd gewoon niks ermee gedaan heeft. En de grote en een heel eenzijdig beeld ervan schetsen. Zeker, ja, inderdaad, verslaving, op zolderkamer. Heel negatief beeld. Dus wat wij doen is juist ook de e-sporters die in de kern e-sporters zijn ook ze een platform geven van het kan. Je kan het omarmen en wij zijn dan die brug daartussen. En ik zie dat ze daar juist wel dat de route is die kan werken. Waardoor we het mainstream kunnen krijgen. Waardoor we het ook hier hebben kunnen krijgen. Want dat is ook niet zomaar. Het is wel dat we daar bewust mee bezig zijn. En met Herman, die dit organiseert, ja, die is bij ons geweest. Ik zei, ja, maar ik wil e-sports op het programma hebben van de Mediaweek. Dat klinkt gek, maar dat is echt wat je moet doen. Om het stap voor stap naar de grote media traditionele te krijgen. De relevantie is duidelijk, denk ik. Alleen, als je hier met mensen van de NPO praat, dan zijn ze met name bang voor on-demand. Dus voor Netflix en Disney Plus en HBO. Ja. Als je Netflix hoort, die zijn bang voor Fortnite. Die zijn bang dat ze worden overschaduwd door een andere vorm van je tijd besteden die nog veel interactiever is. Ja, kijk maar naar het aantal toeschouwers dat naar online wedstrijden kijkt van e-sports. Dat is al vele malen groter dan de Amerikaanse voetbalwedstrijden in Amerika zelfs. Nu de het aantal League of Legends spectators finale gaat over de Super Bowl heen. Ja, ja, dus het kan voor mainstream televisie wel degelijk interessant zijn om juist die doelgroep ook mee te pakken in events. Ja, want dan kom je toch wel weer in de events kant. Olympische Spelen is ook een event. Daar zijn wij goed in. Ja, consistentie is wat lastiger. Maar ook televisieformats, hè? We hebben het eerder over gehad. Ik denk dat juist ook wat Miranda creëert met formats. En
Dat zijn echt wel goede tv-formats ook. Want ik snap dat je niet op primetime op NPO 3 League of Legends finale gaat uitzenden, zo out of the blue. Want dat is niet te begrijpen. Maar als jij bepaalde formats hebt, zoals talentshows, ouders die met kinderen gamen, of nou ja, de next content creator, ik verzin het maar. Dat zijn dingen die leuk zijn om naar te kijken voor een toch wat oudere doelgroep, met alle respect, die naar tv kijkt. Ja, zo zou je eigenlijk moeten beginnen. Want als wij nu gaan ambiëren dat direct de WK League of Legends of Dota op tv gaat komen, ja, dat slaat nergens op, want niemand snapt het. Het moet passen bij het kijkgedrag van de mensen op dit moment op tv. En dan moet ook de acceptatie zijn bij de ouders die snappen wat hun kinderen bezighoudt. We hebben vorige keer ook een gesprek gehad met dan maatschappelijk doel qua voeding en bewegen. Die zeggen, ja, mijn kids moeten voetballen. Ja. En dan is mijn zoontje Fortnite aan het spelen. En dan is het 6 uur en dan, ja, weet je, hij moet gewoon komen eten. Dus uiteindelijk roep ik hem, zet hij dat spel maar uit. Als je zegt, maar op zondag staat hij op het voetbalveld. En als hij dan zijn verlenging heeft en nog 2 minuten moet spelen, en het is 12:30, dan haal je hem toch ook niet van het veld. Of ja, je moet nu je broodje eten, hoor, niet meer spelen. Je verdiept je in wat de online wereld voor deze kids is. Want op het moment dat je hem de laatste 2 minuten uit zijn Fortnite-potje haalt, dan zijn stats, zijn vriendjes, alles. Daar ben je dan eigenlijk debet aan dat negatief beïnvloed wordt. Hetzelfde als je dat op het voetbalveld zal veroorzaken. Alleen het voetbalveld is een bekend terrein voor ouders. En de gaming- en online wereld minder of niet. Maar we komen hier ook omdat bijvoorbeeld een programma op televisie zou best voor een ouder iets meer inzicht kunnen geven in wat iemand dan in zo'n spel aan het doen is. Dus is het niet bijvoorbeeld bij Wie is de Mol worden de hele tijd allemaal opdrachten uitgevoerd? Waarom doen ze daar geen opdrachten die ook in games voorkomen? Ja, zoiets hebben wij gedaan G2 eSports, in ieder geval, die zitten in Berlijn. Ja? Die hadden een wedstrijd gehouden van een soort van squad wilden ze maken met mensen die Fortnite speelden. Ja. Die mensen die Fortnite speelden, die waren door de hele wereld kwamen ze daarheen. Ik moest dat presenteren, superleuk. En het was, zij dachten allemaal, ik moet een beetje gamen. En dan win ik en dan zit ik in de squad. Nee, we gingen alle elementen van de game naar het echte wereld halen. Ja. Dus bijvoorbeeld, ze hadden echt letterlijk met lama's te maken. Of alpaca's in de game natuurlijk. Dus daar gingen ze ook met blinddoeken. En dan moest de een inderdaad geblinddoekt, de ander met een walkie-talkie vertellen waar ze heen moesten. Om toch het soort spelelement, toch het moment van elkaar helpen. Mm-hmm. Maar het was allemaal in het echt. En het was zo leuk om naar te kijken. Want het was wel, het gaming was involved. Maar toch net even anders. Of ze moesten door de stad heen gaan. En ze kregen bepaalde clues, wat eigenlijk weer een beetje te maken had met de game. Dus dan is het nog heel erg entertaining. Heel erg leuk om naar te kijken. Maar ik snap inderdaad, voor tv, als je gewoon een Fortnite uitzendt, ja, daar zijn ze nog niet klaar voor. Wellicht op termijn, maar precies, maar nu de generatie is nog, zeg maar, toen ik begon 8 jaar geleden, ben nu 30. Ik moest ook mijn ouders uitleggen. Ja, ik wil gaan streamen. Wat? Maar uiteindelijk heb ze gewoon overal meegenomen naar events. En uiteindelijk snappen ze het wel. Ja. En vinden ze het helemaal te gek. Ja. En die zijn niet. En de tv-kijker vergrijst. En de jongere generatie, die is het gamen wel gewend. Dus herkent zich ook niet als er nooit aandacht is voor gaming in het reguliere media. Maar dan blijft het nog steeds een soort van, het is een beetje anders dan anders. Terwijl het helemaal niet anders dan anders. Het is nu gewoon echt, het is echt booming. En je merkt dat tv al wel heel erg lang door wel wil iets mee doen, maar ze vinden het gewoon nog heel spannend. Nou, ik vind wel leuk wat Zapsport nu doet. Die hebben dan een sector of een sectie met gaming. Zap eSports. Maar wat jij zegt, Marcel, ik denk dat dat ook heel belangrijk is als het onderdelen worden van programma's. Dus van bestaande formats, waarin een stukje gaming in terug gaat komen. Zoals met Zap is logisch, hè, dat is een jonge doelgroep. Maar inderdaad ook op dat andere vlak. Denk ik dat het ook goed is. Dus, Dat kan volgens mij ook heel makkelijk. Volgens mij zijn er paintball maps in Nederland waar ze gewoon Call of Duty maps hebben nagebouwd waar je kunt paintballen. Maak je het heel laagdrempelig mee. En volgens mij is het heel erg lach om dat te zien. Nou, wij spelen ook in onze lessen Fortnite All Out. Heb je nou format aan Talpa verkocht? Of, in de sporthal. Ja, en dat is een lesonderdeel wat ze zelf moeten uitwerken als een event. Ja. Dus ze moeten de opstelling verzinnen, teams verdelen, spel uitleggen, spelregels uitleggen, standen bijhouden. Nou, dan kom je uit in een eventorganisatievorm. Lesvorm weliswaar, maar niet in een televisievorm. Maar het wordt al wel in die vorm gegoten. Ja. Om erover na te kunnen denken.
Ja, daarnet werden we zelf ook al geconfronteerd. Hè. Mijn ouder die zegt van, mijn zoon heeft net FIFA 22 gekocht. Ja, en daar zit hij boven. Ja, logisch. Ja, ja, dat is logisch op dat moment. Maar goed, ga ermee in gesprek. En daar zijn dus ook programma's voor van ouders. Wat doe ik nou met mijn gamende kind? Hoe ga ik daarmee om? Hoe maken we afspraken over zaken? Ja, net zoals met voetbal. Dan blijf je ook niet hangen in de kantine. Of blijf je wel hangen in de kantine. Dat geldt voor gamen precies hetzelfde. Maar op een gezonde manier. Dat is het hele belangrijkste eigenlijk met alles. Want gaming wordt te veel negatief nog zien. Van, ja, maar dan wordt mijn kind zo. Dan gaat hij alleen maar zitten en niet fit. Maar hij kan makkelijk lekker nog dat voetbal doen. En gamen samen. En dat is heel erg... Het is, toen ik jong was speelde ik al games. En het heeft mij heel erg geholpen door bepaalde periodes heen als kind zijnde. Mijn Engels is heel goed erdoor geworden. Heel veel mensen leren kennen. Dus het is zoveel meer dan alleen een game. We gaan afronden. Ik wil jullie één laatste vraag stellen. En dat is, waar gaan we naartoe? 20 jaar geleden speelden we Snake op een 33-10. Vandaag spelen we League of Legends, FIFA 22, Fortnite, whatever. We zijn het aan het streamen. Wat doen we? Laat het makkelijk houden in 2030. Zitten we dan in VR? Zitten we in AR? Ik vind 2022 al in volgend jaar. Ik denk wel AR. Ja, als ik al zie dat bijvoorbeeld trefbal wordt omgevormd naar een vorm met een Google lens erin. Ja. En dat je dus wel beweegt op een veld en je ziet het hele veld en je ziet de bal, maar je hebt geen bal. Dus om het in sport en bewegen termen komt er gewoon ICT bij in de gymlessen op middelbare scholen? Virtueel sporten gaan we ook al aanreiken in vormen. Er is nu een term in Japan die heel erg hard aan het groeien is, dus technosport. Ja. Waaronder Hado is een onderdeel daarvan, dus virtueel trefbal. Ja. Wij geloven inderdaad ook wel echt in die hybride vormen van sporten. Hè? Dat een logische toevoeging is op het bestaande sportaanbod. Maar als je kijkt naar de ontwikkeling van games, ja, dat wordt alleen maar meer en meer. Zeker met de digitale mogelijkheden, met 5G, straks 6G, daar zullen e-sports titels en gaming, dat was 20 jaar geleden al zo. Dat zijn zulke grote bedrijven die beursgenoteerd zijn, dus die blijven ontwikkelen. Dus dat zal er altijd blijven. Ik geloof wel dat de traditionele sport gaat digitaliseren voor een deel. Dus, en dat geeft weer hele nieuwe vormen van competities. Dus, ja. En uiteindelijk gaan we dan in Los Angeles op de Olympische Spelen onze sporters aanmoedigen die live worden uitgezonden op NPO 1. Ik verwacht dat dat steeds meer naar de offline wereld komt. En ik denk ook dat ook sinds corona dat online en offline een veel betere integratie heeft gekregen. En dat online ook op alles wat we offline doen niet meer weg te denken is. Dus dat is een hele grote verandering. Ik had nog uren met jullie willen doorpraten, maar ik moet jullie teleurstellen. Ja, ik heb nog wel even. Maar we gaan natuurlijk, als de camera uitgaat, gaan we even verder praten over format. Gaan we zo ergens hier in Hilversum in iemands busje droppen. Maar de regisseur is onder tafel allemaal wat dartpijltjes op mijn enkels aan het gooien. Dus we gaan echt afronden. Dit was de laatste minuut. Dankjewel voor het kijken. Mijn naam is Marcel. En van links naar rechts zitten aan mijn tafel Marcella, Matthijs, Peter en Miranda. Dank jullie wel voor jullie komst en dankjewel voor het kijken. Ja.